Mensen in Zuid-Eerst-Friesland denken rond haar 63e hier in volle zoenstrochwerkje te kennen. En dat is het langste van alle Nederlanders. Dat blikken uit cijfers van onderzoeksbureau TNO. Die heeft een enquête gehouden over hoe het op tocht wordt, hoe het werkt in ons land. Bij een ongeluk op A1 tussen Heerenveen en Drachten is voor de morgen een vrachtwagenchauffeur licht verwoenen rekken. De chauffeur rekken maar je vrachtwagen in de berm vanuit de combinatie kantelen. De vrachtwagen kwam het Westerbeek te lezen. De A1 het urenlang uitsleppen west. Het verkeer moest omrijden via Ljouwert. Meer dan 400 benen uit de gemeente Heerenveen doggen deze week het verkeersexamen van Veilig Verkeer Nederland. Voor de morgen bij de landelijke uitraad bij het Abelenster Stadion. De benen die groepen 7 en 8 weer alvast starten op een fietstocht naar de Hegere Squallen, vaak een verder. Joen en vannacht droeg, eerst nog lang zacht. Vannacht 12 graden. Morgen op een ijszinnen, tieren warm, 24 graden dan. Let er wat meer bewolking. De Zuid-Eerste wind is matig.